Ons platform, Brighter heet dat, daar maken we gebouwen al energiezuiniger mee. Dus dat is gebouw- en klimaatbeheersingssoftware. En daar besparen we tot 30% gas mee en tot 10% aan stroom in voornamelijk kantoren. Met ons product sturen we eigenlijk nu aan op 2 dingen. Dus comfort en energiebesparing. Nou, wat gebeurt er nu als wij met onze gebouwoptimalisatiesoftware al die kantoren aansturen zonder op het moment te letten? Ja, dan zou het zomaar kunnen zijn dat ze allemaal in een winterochtend tussen 7 en 9 vol gas geven. Maar we willen juist dat moment bij de huurders en ook de gebouweigenaren eigenlijk kunnen laten beïnvloeden. Dus zorgen dat die gebouwen bijvoorbeeld al eerder gaan opwarmen, zonder dat dat een impact heeft op bijvoorbeeld comfort van de gebouwen. Onze platformen zijn nu echt in dienst van de gebouweigenaren, van de huurder. En zij zitten aan de knoppen. En wij kunnen wel redeneren dat tussen 7 en 9 uur 's ochtends er een schaarste op het net is. Maar dat kan per station, voor de netbeheerder anders liggen. En wat wij nodig hebben is een informatievoorziening waardoor wij weten voor elk kantoorgebouw, bijvoorbeeld op basis van een postcode, die momenten zouden we idealiter vermijden. En dan kunnen we dat eigenlijk al instellen en bijvoorbeeld suggereren naar de gebouweigenaar: hey, tussen 8 en 10 uur is het bij jou druk, wil je dit limiteren, wil je hierop inspelen of niet? Dus echt het in de meewerkmodus met de netbeheerder komen en niet dat alleen onze klant eigenlijk aan de knoppen zit, maar dat ook de netbeheerder een positieve invloed of incentive geeft om echt te belonen bij onze klanten. Dat aftasten en dat voor elkaar krijgen, dat zou echt mooi zijn. Als we kijken naar hoeveel procent van de elektrische vraag kan je nu verschuiven, kwamen we bij onze eerste schattingen en eigenlijk beoordelingen van kantoorgebouwen waar we al optimaliseren op maximaal 15% uit. Nou, dat willen we gaan valideren, maar als je dat zou extrapoleren naar Nederland en je kijkt naar alle kantoorgebouwen, dan zouden we tot 500 megawatt verschuifbaar vermogen kunnen creëren. Zonder dat we daarvoor iets hoeven te investeren, zonder dat je veel materialen nodig hebt. Dat is echt optimaliseren wat er al is, alleen we moeten het wel mogelijk maken.